Doe, als de dagen kwarter waren en tjejoentijd de eerste keppels oerkamen, altijd in veevorm, maar één exemplaar versbreed op kop, liezen we als been in die zwierige vee, de vee van Froost. Ze namen geld mee uit het hege noorden, een teken dat de redens uit het vet konden. Dus hoe ik wat een reden worden kennen. Als blied boodschapbrengers waren de eerste gozen vervolkomen op het oude platteland. Maar dat wie doe. Nou binnen, vooral boeren, er net zo blied meer mee. Ze komen mooi safvollen dat ze hele hoeken Gersland vernielen. Het liep het zo stadig gewoon wel een van het plegen van Egypte. En waar houdt dat op? Laten we even vooromgaan naar de jaren 70. Johan van der Zee van gewest tot gewest brengt op 22 januari 1970 een visite onder de Bandpolder bij Peerses. Want dat is wat bijzonders gaande. Beheerder Hoekstra stiert maar de brommer al klaar. Hij is wit wat grutsk dat de televisie komt om zien pauwgozen te filmen. Want dat is wat er gaande is. Er komen heel iets meer van hierheen. Een apart fenomeen dat op televisie moet. Het is stevig winterwaar en de man uit Hilversum binnen er amper op kleid. Hoekstra weet te vertellen dat de goer zo'n prachtig, maar echt sloegslimme trekvogel is, waarvan de eerste haar soms al in oktober melden. Eerst komen er wat oude grijze gans, zeggen we dan. En later in november of in laatst van oktober soms wel, komt de brandgans. En waar komt u vandaan? Die komt uit het noorden, het gehele noorden, uit Siberië. En daar broeden ze. Ze zijn hier gekomen en het laatst van de bezetting, dat was in 43, 44. Maar na de bezetting zijn hier veel meer gekomen. Eerst waren er maar een goede 100 en zo starig aan alle jaren wat meer. En dus toen eerst een 105, tweede jaar daarop 1000 en zo ging het altijd maar omhoog tot nu ongeveer zo'n 25.000. We binnen 50 jaar later. In Nederland overwinteren je nu zo'n 2,5 miljoen gozen. En dat is wel een hele soort, vind ik de familie de Jong. Hendrika en Sietse de Jong workje tussen oude bomen en de tien. Het natuurgebied de delen noord. Gozen jaren krijgt ze goed bij haar bedrijf als kei. Ze weten net oors. Nou, doei doei. Ze had geen hekel aan de grote vogel, maar het binnen de staren gewoon vol te volle, vindt ze. We hebben zo'n 240 melkei. En het grootste gedeelte van die melk zetten we 6 dagen in de week om tot het zie. 24 jaar geleden, toen waren er 240.000 gozen en nu zijn er 2,4 miljoen gozen. En ja, dat is misschien wel een beetje te horen. Wij hebben met al die boeren, zeg maar 22 jaar geleden al uitgepraat dat dit een gedooggebied is. Dat ze hier eten maaien en dat ze dan eigenlijk hier skeerbrakken in maaien bij de boeren om eens heen. Dus die boeren met z'n voetjaaien en die met zwaar dat ze hier komen, dan kunnen ze hier eten en dan heeft de rest van Friesland er minder last van. Ja, ze hebben van die hele grote voeten, dus ze stampen mij hun grauwe pootjes. Ja, het land natuurlijk helemaal dicht. Ja. En ja, ze hebben een snaveltje die zeer geschikt is om gas te eten. Dus ze fretten het echt uit de groen wei. En als het land dan een beetje wiertig wordt, ja, dan ze loeken de wiatels er eigenlijk uit. En ze maakt er een zwart geheel van. Ja, dat ziet er wel heel triest uit. De oude aan de 4 hier bestrijden we zo'n beetje in varieën. En dan hebben we met groepen boeren samen met Staatsbosbeheer prikken we dan de aaien van die gewassen. En terug dat het waan komen er natuurlijk volop minder pieken uit. En ja, dan krijg je echt dat de populatie net groeit. En daarnaast ja, zou je toch de populatie gewoon indammen moeten. Je moet er toch een gedeelte eruit zetten. Dus ja, dan komen er weer een groepje die komen voorbij.
En die gingen richting de grazige weiden. Want op een gegeven moment wie er ook wel een goede vergoeding voor. Alleen ja, die provincie gaat dan weer aan de stoelpoorten zagen. En die zei van ja, die vergoeding kan wat naar beneden. En dat is ik eigen risico wat die boeren hebben. Ja. Maar dat is net helemaal weer. Want we hebben als je al een uitpraat dat wij ze hier opvangen. En dan willen wij dus keer ik helemaal vergoeden hebben. En net voor een gedeelte. En daar heb je altijd weer strubbelingen in. We reizen hier terug naar Siberië met Thomas Lameres. Hij is vogelonderzoeker bij het NIOS op Texel. Simmerdijs gaat er de pauwkoers achterna naar het echte hege noorden. 3000 kilometer verderop. Naar een oud Sovjet-waarstation op de Russische tundra. Om u te vinden wat klimaatverandering beïnvloed heeft op de trek van deze goesten. Sinds 2002 wordt hier onderzoek gedaan naar brandganzen. In dit jaar zaten we echt met een groep toeristen die daar kwamen. Speciaal om te jagen. Ja, precies. Maar dit is het gebied waar die Nederlandse ganzen elk jaar naar teruggaan om te broeden. Ja, en zo ziet het eruit. En ik zeg altijd mensen, nou, ben je wel eens op Schiermonnikoog geweest? Ja. Dat is het, maar dan op de Noordpool. Ja. Eigenlijk is het echt een typische trekvogel die in staat is om helemaal in het hoge noorden te broeden en daar gebruik te maken van het feit dat het daar gewoon 24 uur per dag licht is. Waar het wel koud is en dan weer terugkomt naar Nederland op het moment dat het bij ons koud wordt. Wij volgen die vogels dan met zenders en stel je zendt man en vrouw, dan zie je gewoon dat ze altijd bij elkaar in de buurt blijven. We hebben dat in het veld wel gehad, dat een van de partners er niet meer was. Omdat er was bijvoorbeeld een sneeuwuil die had het vrouwtje van haar nest geplukt. En een mannetje die staat er nog bij. En die is daar nog 2 dagen blijven staan. Dus het is ook niet zo dat ze dan gelijk weer doorgaan met het leven alsof er niks gebeurd is. Ze zijn echt gehecht aan elkaar. You still can see the grass in his stomach. Oh, you see, he was eating, and all this grass you can see. Nou, wat wij in eerste plaats doen is, wij willen het fundamenteel wetenschappelijk begrijpen van wat is hier nou aan de hand. Wat zijn de mogelijke effecten van klimaatverandering bijvoorbeeld en hoe heeft dat invloed op het aantal kuikens van de brandgans. Maar uiteindelijk is het natuurlijk ook de bedoeling dat we dit kunnen toepassen, deze informatie. Dus dat we misschien wel kunnen gaan begrijpen van nou, hoe gaat die populatie van brandganzen, blijft die groeien? Gaat het juist inzakken? En daarmee ook van, moeten we, als we minder brandganzen willen, moeten we ze dan afschieten of juist niet? Omdat ze eigenlijk al genoeg stressfactoren hebben. Dus uiteindelijk moet deze informatie ook ingezet worden voor beheer of bescherming. Zo, lekker warm. En dan gaan wij hier snel weer weg. Zo. Nou jongens, succes. Goorzeflappen, dat wordt net volle met dieren. In Nederland binnen er nog zonnen van. Bij de familie van der Wal van Rotterdam weten ze net oors. Gaat het flappen al generaties lang van huid op zonnen. Om ze te ringen van onderzoek. Ja, we hebben het nog makkelijk hier. We zijn nog achter huis te flappen. En oors? Nou, ik ben begonnen in Luchtenveld, achter de Jouweren in Heeg. In Jouweren bij Luchtenveld. Blauwgeizen. Ja, later ben ik klaar die Litse Rijd gaan ringen. Toen ben ik in Heeg vertrokken. Dan hebben we hier in Heeg stond te flappen. Nou, en toen, ja, er wordt meer plekken in Heeg. Toen later hebben we nog een paar hier op Rostergaar staan. En nu zijn we achter huis. Dat we het nou, in die zin hebben we het nou wel makkelijk. Je hebt het nou van me gehoord? Ja, we hebben het nou van me hadden. Het had wel eens beter wild, maar ja, daar kan je niks aan doen, dat in de natuur. Dat die er allemaal bij.
Ja. Ja. Geen belangstelling van je Gent. Ze hebben helemaal geen belangstelling op het heden hier. En dat is de hele winter aan zo wat gaande. We proberen het uiterste, en die andere man en ik, maar ze zijn net aan de groen te krijgen. En steeds dan maar weer light en we proberen alles gewoon, maar... We houden moed. We houden moed, ja. Nou dan, hè? Hè? Oh, die hebben wat meer belangstelling, die draaien alleen meer. Wij zullen mooi vergeten, dan gaan ze alle naar die gedooggebieden daar, ja, dat weten ze zo. Oké, dus, Ja. dus het helpt wel, zei Die je maar. gedooggebieden niet werken, absoluut. Ja? Ja, ja. Ze zijn de hele gauw in de gaten met alle vredig is, ja. Ja. Maar je bent een uitsterend ros. Nou, dat dacht ik wel. Weet ik wel zeker hard. Er komt weinig jeugd bij. We zien eigenlijk een soort ode aan de trekgans, maar de trekgans die inmiddels wortel is gaan schieten. Dus daarom hangen er lange zwarte linten aan. Zoals het ware langzaam met het landschap vergroeien in plaats van dat ze ieder seizoen zich verplaatsen over het continent. Wij zien ze heel erg als een soort spiegel. Dus op het moment dat we gewoon meer respect voor ons eigen landschap en voor natuur hebben, dan ontstaat daar ook weer een rust in en lossen dingen zichzelf ook weer op. En daarom ook de titel Silent Messenger. Ja, dat het dus eigenlijk niet zozeer over die gans gaat, maar gaat over hoe wij met elkaar in dit landschap omgaan. We mogen graag in het veld wezen. Als we neertje is het ook wel goed. Maar het is wel, we moeten wel orde houden, want orde het net goed kwam. Je moet het toch even met geweer even waskooien om met de een beetje van het veld te hebben. Hij heeft er ook al zin in, jongen. Ja. In de situatie zeker. We maken het hier achter shit, het in de 8 uur. Nou, ik denk dat eerst een honger erbij hebben, jongen, zou ze hier wel wezen. Ja. Dus wij moeten die spullen even kleren, maatje. Ja. Die poeder maar hoe de kap denk. Ja. Ik kan dit al hier zien, hè? Dat is Alibaba goed. Ja, ze zijn al hier al eens wat scheuren, we moeten er een beetje bij werken. Maar aan de andere kant, dat je Ja, ze zijn scherp. dan ben je te let. Nee, maar ze zijn net gek, hè. Die gozen die komen nou, die zitten op een slierplakken, onder stroeplongen. Het beetje water op dit boetland, die sliepen er s'nachts. En gaat direct wat lichter wordt op en dan gaan ze de polders in. Te fretten. Zo, beetje met de kop in de wien. Ja, dat is nog. Huh? Ja, dat eens. Mooi. Ja. Dan ben je er klaar voor. Oké. En waar komen ze nou bij? Nou, ze komen eens aan. Eerst die hoeken zo'n beetje. Dat denken we, maar we weten het net zeker.
Dat is altijd een zomerjacht. Je weet het nooit zeker. Iedereen luidt naar bed en die joggen die zinnen net opkomen. Ze zitten achter de computer te razen. En nou, wat mooi en mooi. En hier is heel te weten. Prachtig mooi. Dat is het allermooiste wat er is vanzelf. No? Ja. Mooi even en dan hebben we een oer, even een oer. En... Nou ja, klaar. Hebben we neer, dan hebben we neer. En dan hebben we een peer, dan hebben we een peer. Soms heb ik wel eens 15, 20 wel. Nou, dan hebben we een super mooi. Ja. Die krijgen wij dan net bij. Vroeger, dat we in de 70er jaren, 80er jaren, begonnen wij pas eind december op een pigwozen hier te zitten. En dan vinden ze eigenlijk nou dat wie wat als een pigwozen scheert. En dat is nou ik verloren. Bij volle meer kwam. En nou een keer, die wozen komen hier in één keer heen uit Rusland. Er zijn grote borgerijen in Rusland. Solgezen namen ze die, dat waren gigantische staatsboerderijen daar. En daar hebben we graan en weet ik het. En de blauwen, die wozen, die blauwen, daar volle meer heen je. Dus dan kon ze in stapjes hierheen komen. Was nou de trend, wat is, ze vliegen hier eigenlijk in één keer heen. En dan hebben we in september, begin oktober, dan hebben we de eerste gewozen hier nou. Dan zit er soms nog wel een sneetje gas op. Dus dan ben ze binnen wel 2, 3 maanden betijder. En ze gaan ik weer volle letter voor. Oh, jongen, even de kaarten weg. Dat is ook wel leuk nog. Ja, hè? Ja, heb je nog wat hier? Nee. Nou, kunnen wij nog een keer doen. Mooi, hè? Ja, hè? Hey, Komt er al, hè? Dus gewoon die, we hebben wat mensen die vinden dat lekker. Of ze willen rekken, die barsteken, maar we kennen ze mee kwijt. Dat is jammer. We afvallen geworden worden in Nederland worden schetten. Ja, dit is hem. Een pauwgooske. Daar krijgen we nog het meeste skeer van, de laatste jaren. Ja? Die doen het beste. Deze kom ik in Rusland. Siberië, dit is een kauwgos. Een koudje op elkaar. Blesgoers nemen ze in het Fries. Oké. Ben je net zo gered, hè? Nee. Nee, ik ben net zo heel gered volgens. Maar wel mooi. We komen helemaal in Rusland bij. Stel je in de restaurant te komen, stop ik even de Just haast nergens geen geworzenborst op een menukaart staan. Dat is raar. Bollein, hazen, verzand en weet ik het al, reeg. Maar geworzen dat, ja, ik weet net dat de meesten daar een beetje schruttelig voor binnen. Ik weet het net. Maar het is ik vind geworzen lekkerder dan de eind zelf. Dus wij eten het zelf op, maar ja, elke dag word ik net. We zitten net meer dan dat we kwijt kennen, dus nou ja, klaar. Kom maar een peer. Alle jagers van Friesland Mooi ploften verliezen hier en liet ze 60.000 gozen uit het zwurk. Dat mooi van de provincie wil trijken ze volle verzen, maar de veldman vindt wel goed zo. Dat moet ik al je maar weer mooi slepen in huis. Wils de consument liever wat oors op tafel zet als goers. Dit bent de droegewast gewors. Die ga ik dus nou. Als San was je dus nog verkeerd. Gewoon dus kicken, echt weer. Dit is voor mij dus een stukje topsport. Gerk Biesma kent toveren met vlees en jongleert met worsten. Tomme. Naar boven? Ja, helemaal naar boven, naar de kantine. Hij maakt ze van barg, kool, met waardbeentjes, Berenburg-kroden en ik met gozenvlees. Een prachtig streekproduct, zei er, dat zwier onderverjaren wordt. Het mag net denken in grote hoeveelheden, maar denken in lietse hoeveelheden. Maar dat gaat echt net. Het zijn hele lietse partijtjes. Maar het is gewoon dat vlees van een gors, ja,
Het is een gewenningsproces. Dat door het tieren, dat door het jaren voordat de mensen pas zitten van... Dat is allemaal niet klaar. Josja Haagsma is fanatiek vleesblogster. Een talent in het slachtersvak. Vliegen hier nog woen ze de International Young Butchers Competition. Een Europese vakwedstrijd van jonge slachters. Er is echt niet mis met gozenvlees, zei ze. Ik maak wel eens recepten voor mijn blog. En dan maak ik deze recepten wel. Dus ik heb die broodjes al eens gemaakt. En gisteren heb ik deze ganzenborst carpaccio gemaakt. En ik heb wel eens ganzen kroketten gemaakt. Dus ik doe wel eens verschillende dingen met gans. Omdat gans een product is waar mensen niet zo goed mee weten wat ze ermee moeten. En dan is het leuk om daar iets mee te maken en mensen te kunnen inspireren om dat ook thuis te gaan maken of om het product ook te gebruiken. Want het is een product dat natuurlijk heel veel weggegooid wordt. En op deze manier kun je het heel mooi verwerken en mooi opwaarderen. Wie ik wil grillworst maken van gozenvlees. De hamburgerbol, de gewone wiertewastbol. En ze willen wel en ze nemen wel, maar het is net zo dat ze de week erop... Nou, dan neem ik weer een hamburger, of ik neem weer een wiertwasje, of ik neem weer een stukje grillworst van een gewos. Het is even, het maakt even tussen eren. Het ijs alleen maar broek ik de filetstukjes. Dijstukken broek ik wel, maar de dijstukken dan haast best wel even werk mee. Want er zit natuurlijk best die filetstukjes die wift er in wezen samen uit. Maar de dijstukjes dan moest even de bonkjes eruit halen. Dus dat vreet even ietsje meer tijd. Dus dit is niet een worst, was die al lezen hast. Hoe jonger het vlees, hoe zachter dat is logisch. Maar hij praat echt door een oude goos. Ja, nou ja, dan is het logisch natuurlijk dat hij gewoon ietsje stugger wezen kan. En als je nou zegt van ik doe hem door de worst in, nou, daar verneemt helemaal niks van. Gans heeft van zichzelf een beetje een pittige smaak. En door de saus die ik erbij doe, dat is een mix van crème fraîche en mayonaise, wordt hij wat lichter. En door het zuurtje van de augurk of van de bietjes wordt hij ook weer wat zachter. Dus door de balans van de smaak de perfecte combinatie. Oh, nou super. Prachtig, hè? Heel mooi product. En mooi verkleur, heel mooi rosé, bakt. En, best eerlijk, als het ambiaties juist in een restaurant en dan echt als voorgerecht, zeg maar. Dus dat prachtig. Maar daar ken ik in carpaccio. Zie op. Super mooi product, heerlijk. Waar je als jager in de loft zit, daar mag je wat mee doen. Je zit er net voor de kliko, zo werkt het net. Het is in eerste instantie heel erg vanuit de mensen gedacht. Hè? Van, is dat dan niet te veel? Waarom zijn er zoveel ganzen? En dat is omdat natuurlijk we zijn gestopt met jagen, maar ook juist omdat hier zoveel voedsel te vinden is voor ze. Maar dat voedsel is niet voor hen is niet voor hen bedoeld. Nee, precies. Maar dus dat is even vanuit het andere perspectief. En als je kijkt van, ja, wat is te veel? Dan moet je toch gaan kijken naar hoe groot is de schade? En dan alsnog is dat niet iets wat we erbij moeten nemen. Dat die ganzen er zijn, dat die schade er is. En als je dat wilt, dat je dan of op een andere manier moet gaan boeren, waardoor kleinschaliger, waardoor het voor ganzen ook misschien minder interessant wordt. Of dat je moet zeggen, nou dan maar compenseren.
voor trekvogels zijn ook meerdere conventies. Dus er is bijvoorbeeld de African Eurasian Waterbird Agreement. En daar zit Nederland ook in. En dat richt zich specifiek op trekvogels die in Europa en Afrika van die trekroute gebruik maken. Dus dan hebben we het ook over allerlei steltlopers. Maar ook de ganzen vallen daaronder. Oké, dus als de provincie Friesland zegt van nou, we willen van 500.000 ganzen af, dan hebben ze een probleem met Europa. Nee, het kan niet zomaar in ieder geval. En daarom is er voor brandganzen nu ook binnen dit kader een groep opgericht om te gaan kijken naar een beheersplan voor brandganzen op internationaal niveau. Als je kijkt naar Noord-Amerika, daar begonnen ze ook met 1 miljoen sneeuwganzen. En inmiddels, van de kleine sneeuwgans heb je volgens mij nu al 8 miljoen als het niet meer is. Daar is bijna geen grens aan de groei. En in die zin snap ik dat het best beangstigend is voor een provincie van nou, het is leuk dat we nu 1 miljoen brandganzen hebben en 1,5 miljoen koolganzen. Maar waar gaat dit naartoe? Ja. Zeker met een veranderend klimaat kunnen we voor nog een boel verrassingen komen te staan. Een soort waar ze dit beheersplan nu voor hebben is voor de kleine rietgans. En met een opwarmend klimaat werd eerst gedacht, die gaat het slechter doen. Maar hoe warmer het klimaat, hoe meer sneeuw er smelt op Spitsbergen, hoe meer plekken er beschikbaar komen waar die soort kan broeden. En dan komen er weer meer ganzen. Maar misschien gebeurt er over 10 jaar weer iets heel anders. Er zijn er heel veel poolvossen en doet die soort het heel slecht. Dus we kunnen altijd voor verrassingen komen te staan. En dat is denk ik het goede waar dit plan van uitgaat. Constante monitoring, zodat je die verrassingen misschien niet ziet aankomen, maar wel direct erop kan reageren.